In dat groepje. Groepje dus op dit moment rijden voor een tweede plek. Ja, 33 seconden achter de stand. Victor Wils gaat daar aan de leiding. Victor Wils, vorig jaar is bijna vol. Die wellicht te controleren doet voor Robin Lummel. Kom niet meer. Hier, Gijs. En trek er dan. Kom op, get de gat. Kom op. Hier hebben we Gijs Pijnappels en die lacht zelfs een beetje. Die denkt er het zijde van. Zit inmiddels op een 33 seconden. Danny Maas, Koen van Elbel, Kirsty van Aften, Tim Pensin, Anne de Ruiter, Victor Wils en Ellen Broos. Dat zijn de achtervolgers dus op Robin Lummel. Ellen Broos dit seizoen nog winnaar in Hogerheide onder andere. Robin Lummel deed dat meerdere keren, onder andere in Oosterhout dit seizoen. Rijdt hier dus alleen aan de leiding. Bijna 34 seconden voorsprong op een achttal koers. Een minuut! Dus lang hier aan de leiding. De juiste keer is dat jij keurig. Eerst die van Haften, dan Anne de Ruiter. Souplesse, maar ook krachtig. Straalt eruit zijn benen hier. De drie mannen voor plekken 10, 11 en 12. Harm de Volder, Cas van Lid en Camille Wouters. Daarbij hier Colle van Rijsbergen. En Dick wordt van Dwayne Brink krijgt dat ook, hè? Maar die is niet van Dwayne Brink. Dat is dan gewoon te diep gegaan in het begin. Ja. In het begin. Robin de Blummel hier wederom voorbij komend. Ja, die voorsprong is groot hoor. Zojuist 1 minuut en 4 seconden. Op 8 achtervolgers. Die ze zojuist wel prima vonden. Die zeker aan het kijken waren naar die tweede plek. Daar gingen ze voor, dat was wel duidelijk. Strijdend hier dus voor die tweede plek. Op dit moment wordt daar zeker niet hard gereden. Voorsprong wordt alleen maar groter van Robin Lummel. Vier rondjes rijden. Vier rondjes Robin Lummel. We halen wegens tijdgebrek een paar rondjes eraf. Gaat natuurlijk helemaal niks veranderen in de situatie. Snapt iedereen. Gedubbelde gaat niet aansluiten. Gedubbelde laat nu los, anders dan moeten we helaas. Robin Lummel dus aan de leiding, zeer ruim aan de leiding. Keurig gedaan van hem. Ellen Roos is dat die op dit moment dubbelt. Robin Lummel in de laatste drie rondjes. Ja, en hij rijdt eigenlijk van begin af aan bijna aan de leiding. IJzersterk vandaag. Een aanmerking. Anne de Ruiter, Gijs Pijnappels, Tim Pensin.
probeert Gijs Pijnappels wederom uit dit groepje weg te rijden. Het gaat natuurlijk om een tweede plek. Ja, keurig. Jesse van Haften zit daar in het voor. Hier krijgen we Robin Blummel en die gaat de bel krijgen. Robin Blummel, laatste rondje. Robin, doe lekker even rustig aan zou ik zeggen, want anders ga je ze dubbelen. Dat maakt het alleen maar lastig hier vandaag. Robin Blummel, laatste rondje. Geen trek niet die volle kraan open. Laatste rondje nog even gassen. Soon it will be over and buried with all past. We used to play outside when we were young and full of life and full of love. Some days I know it. Ook de zieren eigenlijk voor die tweede. Ja, hier krijgen we het laatste rondje voor dat groepje. Laatste rondje dus. En daar zien we meteen de achteren komen, Robin Blummel dadelijk. Robin Blummel die daar achter komt. Ik denk dat Ellen Broos ook weer terugkeert zelfs in dat groepje. Ja, precies. Robin Blummel, in ieder geval de winnaar van vandaag. Dat staat vast en hij weet het. Hij heeft rustig aangedaan dat laatste rondje. En dat is knap als je dat kunt. Dan verdien je applaus hier. Inschijt Robin Blummel. De winnaar van vandaag hier. Nou, dan. Dit is positie 10, 11 en 12 in de wedstrijd. Positie 10, 11 en 12 in de wedstrijd wordt gewonnen door Cas van Lid van Uden. Ja, en dan krijgen we zo direct de sprint voor de tweede plek. Ja, daar komen ze razend te rappen door de bocht. En de binnenkant van Schijndel, Gijs Pijnappels. Gijs Pijnappels, ha, Ellen Broos doet ook weer mee. Gijs Pijnappels die wint het voor Danny Maas, denk ik.